Als je praat over Aardenburg, dan praat je over de Matthäus-passion, over carnaval, over Maria met de inktpot. Maar bovenal praat je over Romeinen. Wat heeft Aardenburg met Romeinen? Dit weekend staat de Romein helemaal centraal. En niet alleen de Romein, maar vooral de kinderspelen van de Romeinen. Heb je al meer spelletjes gedaan vandaag? Ja. Ja, kijk, want daar staan ook een heleboel spelletjes. Hè? Ja, die hebben we gekocht. Helemaal? Ja, we hebben net wat spelletje was het, de 3 op een rij, hè? Ja. 3 op een rij. Ja, dat is een heel leuk spel. Dat ken ik ook nog. Maar wel een beetje moeilijk soms, hè? Ja. Ja. Moet je flink oefenen. En ik denk als je veel oefent, dat je binnenkort helemaal wint van je mama. Ja. Ja. Dat was al goed Dat begonnen, hoop toch? jij, hè? Ik sta hier naast Jill. Jill is de museummanager van Cultuurforum Aardenburg. Jill, wat is Cultuurforum Aardenburg? Cultuurforum Aardenburg is een archeologisch Romeins museum en wij laten de geschiedenis van de streek zien. Van hier, maar ook de bredere omgeving tot Oudenburg. Bij de geschiedenis van de streek denk ik heel sterk aan de 15e, 16e eeuw, maar Aardenburg heeft iets met de Romeinen. Hoe zit dat? Dat klopt, in Aardenburg is er altijd bewoning geweest en 2000 jaar geleden bouwden de Romeinen hier een castellum. Dat is in 3 verschillende fases gebouwd en als laatste in steen. En daar hebben we vandaag rond die geschiedenis een festival rond. Bij een castellum, dat doet mij aan militairen denken. En jij noemt ook bewoning. Hoe zit dat? Dat klopt. In de prehistorie was er hier al bewoning. Mensen trokken rond. Er was hier vroeger een zandrug. Die is hier ontstaan doordat de ijskappen opschoven. En daarop, op het hoogste punt, hebben de Romeinen een fort gebouwd ter verdediging van de Noordkust. Want hier lag de grens van het Romeinse Rijk en die moest verdedigd worden. Ik sta hier tussen Johan Steenkisten en Wouter Daze. Prominente figuren als het gaat om Ludi Romani. Ik zeg het goed? Ja, perfect. Dat betekent, dat is Latijn voor Romeins spelen, Romeins speelgoed. Je kent uit het woord ludus is spel en Romani betekent Romeins. Ja, in jouw introductie gaf je een prachtig ritueel aan. Oh, ja. En ik zag dat de Ludi Romani bij de Romeinen te maken had met macht, met politiek, met godsdienst. Het spel is gewoon een heel Romeinse samenleving verbonden. Die bordspelletjes die stimuleren ook het verstand. Hoe leg ik verbanden? Hoe denk ik vooruit? Ook de godsdienst wat ermee verweven, want Fortuna was een deel van het geluk en ook van het spel. Werpspelletjes was ook een oefening naar jagen, of speerwerpen enzovoort. Maar de spelletjes, de spelen, die waren dan wel al heel erg op de toekomst gericht, als ik het goed begrijp. Beide, en ik denk niet altijd zo. Daar zou ik nu over na. Ik denk niet dat het doelbewust zo was van we gaan dit nu even. Dat gewoon organisch gegroeid is. Wat vinden wij leuk en wat is er nuttig? Hoe spelen is ontstaan is heel moeilijk te achterhalen. Want we zien bij alle zoogdieren ook dat daar ook speelsgedrag. Spelen, gedrag, dat groeit langzaam, neem ik aan. Daar kom ik even op het bordspel. Er is een bordspel in Heerlen. Dat heeft een prachtig verhaal. Ja, klopt. U kunt het ook zien achter u in de vitrine. Daar kunnen we eventueel straks nog wat close-ups van maken. Dit is eigenlijk een oude vondst van
dacht ik, eind de 19e eeuw. Men heeft dat dus gevonden in het Romeinse badhuis van Heerlen. Men ging ervan uit dat het een bordspel was, toen al, maar men had daar geen bewijs voor. En onlangs hebben een aantal Waalse en Nederlandse onderzoekers, een aantal academici, het bord aan de hand van artificiële intelligentie uitgetest. Dus men heeft met behulp van computersimulaties heeft men x aantal duizenden keren het spelletjes proberen toe te passen op het bordspel. Dat was gekoppeld aan een database van een 1300-tal spelletjes die gekend zijn in de wereld. En dankzij de artificiële intelligentie is men te weten gekomen dat het eigenlijk om een soort van blokkadespel ging. En dat Heerlen zal daar sowieso wel een topplekje geven in het nieuw museum. En het is ook wel zo, het is wereldwijd wel in de pers gekomen. Kuwait, Singapore, de Verenigde Staten, juist omwille van het feit dat een oud archeologisch artefact aan de hand van de modernste technieken kon worden gereconstrueerd. En dat is wat de pers ook wel aansprak in het verhaal van het bordspel van Heerlen. En wij zijn heel blij dat we dit uniek stuk kunnen laten zien in Arenburg, maar ook in Ouwenburg en Wervik. Een ballista. Spreek ik dat goed uit, Robin? Helemaal goed uit. Helemaal Ik correct. spreek het goed uit. Vertel me eens wat het voor een Romeins apparaat is. Deze apparaat werd vroeger gebruikt om pijlen weg te schieten. Ik heb hier de spanning zit op de touwen. Je mag straks wel even voelen aan de touwen als je tijd hebt. Hier zit een schuif, een slijt. Die schuif ga ik naar achter takelen. Hier heb ik een winch gemaakt, zodat die niet terugslaat. Dus hij blijft eigenlijk gewoon constant zitten. Ik ga hem straks even afschieten. Dan kan je even zien hoe het mechanisme dan ziet te werken. Hij kan ook nog, als je wil, omhoog. En als ik wil, kan ik ook nog draaien. De voorloper van de mitrailleur zou ik bijna zeggen. Ja, zo kan je het eigenlijk wel noemen, ja. Ondertussen is het vrij druk geworden bij het Cultuurforum Arenburg. De Romeinse feesten zijn in volle gang. En vandaag en morgen zal het nog zo blijven. Het weer is goed, de sfeer is goed en de activiteiten zijn hartstikke leuk. Tot de volgende keer.